Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Korte interpretatie van de preek van vandaag. De preek van vandaag ging hem om over een heel zwaar onderwerp. Over een heel belangrijke eigenschap van een moslim. En zoals jullie weten, de islam is vooral gekomen om ons beter te maken als mens. De islam is gekomen met mooie morele karaktereigenschappen. Waarin wij ook de focus op moeten leggen. Als wij de Koran bestuderen, op een deftige manier, gaan wij eigenlijk zien dat Allah van ons vraagt dat wij meer en meer mens zijn. En betere mensen zijn. En de focus ligt dan vooral over die karaktereigenschappen. Maar wat zien we dat we vandaag? Een aantal moslims maken zich schuldig over het feit dat ze zich vaak gaan focussen over regels. Over kleine regels. Ik geef een voorbeeld. De baard moet 5 centimeter lang zijn. De ander zegt, nee, de baard moet 2 centimeter lang zijn. En noem maar op. Mensen gaan zich vaak gaan focussen over kleine regels. Terwijl dat de Koran niet is gekomen met de lengte van de baard. De Koran is niet gekomen met de manier van kledingstijl. De Koran is vooral gekomen met karaktereigenschappen. En een van de karaktereigenschappen die heel hoog in het vaandel wordt gedragen in de Koran, is al-adl, is rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid binnen de islam is heel belangrijk. Er staat daar niet één vers over, er staan er verschillende versen over. Heel veel verschillende, zelfs ahadith. Dus zo ziet je ook dat deze eigenschap heel belangrijk is. Zo zegt Allah in de Koran bijvoorbeeld, A'udhu Minash Rajim, Ya yuwaladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bilqist. Allah zegt rechtstreeks tegen ons, O jullie die gelovig zijn, wees rechtvaardig. Wees rechtvaardig en wees getuigen van Allah subhanahu wa ta'ala. Wees rechtvaardig en wees getuigen. Dat is een rechtstreekse gesprek tussen ons en Allah. Allah zegt, Ya yuwaladina amanu, O jullie die gelovig zijn, wij dus, wees rechtvaardig. Is een amr, is een bevel. Allah zegt dat ook in een andere plaats. In de eerste vers, wat zegt Allah? Wees rechtvaardig en laat de haat van een volk niet tussen jou komen en jouw rechtvaardigheid. Subhanallah. Dus we moeten ervoor zorgen, al heb je een persoon niet graag, al heb je een bepaalde etniciteit niet graag, al heb je een bepaalde levensbeschouwing niet graag, dan nog zegt Allah rechtstreeks, rechtuit tegen ons, al heb je iemand niet graag, jij moet rechtvaardig blijven. En Allah is op de hoogte van wat jullie doen. En een andere vers, waar Allah dezelfde manier begint, Ya yuwaladina amanu, kunu, hetzelfde, zegt Allah weer al, wees rechtvaardig. Zelfs tegen uzelf. Zelfs tegen uw ouders. Zelfs tegen jouw naaste, al-aqrabin. Dus je moet rechtvaardig blijven. Zelfs als het tegenover jezelf is. Je hebt iets misdaan? Wees eerlijk. Ik heb deze auto, ik heb de rest gebotst tegen die auto hier buiten. Ik was degene die deze schade heeft bericht. Tegen jezelf moet je ook getuige zijn en rechtvaardig zijn. En niet botsing doen met een auto en snel weglopen. En hopen dat niemand u heeft gezien. Zelfs tegenover je ouders. Je ouders hebben niets misdaan. Er is een probleem. Jij moet rechtvaardig blijven. Eerlijk blijven. Zelfs tegenover je vrienden. Een aqrabin, je kennissen. Wees rechtvaardig. En we zien dat we vandaag in de islamitische wereld dat dit een cruciaal probleem is. Zeker in Noord-Afrika. Mensen van Noord-Afrika kennen zeker het woordje. Ma'rifa. Al-ma'rifa. In bepaalde landen je kunt enkel maar een positie behalen door omwille van het feit dat je iemand kent. Ik ken mijn neef is dokter of hij werkt in de minister en dankzij mijn neef kan ik ook een job krijgen. Al-Ma'rifa. Dat is het enige dat draait in die moslimlanden. Subhanallah. Maar waar is al-Adl? Waar is de rechtvaardigheid? Al-Ma'rifa is geen rechtvaardigheid. Dat is mijn vriend, dat is mijn onkel, dat is mijn broer, dat is dit, dat is dat. Ik ga hem snel een job geven, ik ga hem voorplaatsen op iemand die misschien betere kwaliteiten heeft dan hem. Maar Marifa zegt, ja, ik ken hem, maar chef, ga maar. En dat zien we in de moslimwereld. En deze mensen, inderdaad,
Als het gaat over regels, oh, je moet lang kledij dragen, hij moet dit doen en dat doen. Oké, okay, mooi, dat is mooi dat je dat doet. Maar de belangrijker, een adel, met kindje, er is geen adel. Waardoor dat een Hansen land, waardoor een Hansen maatschappij, islamitische maatschappij, kapot gaat. En dat is wat we zien in onze landen, moslimlanden. Moslimlanden gaan kapot, waarom? Een adel is verdwenen. Rechtvaardigheid is verdwenen. Oké, okay. Mensen zijn bezig over kleine regels. Haram, halal, haram, halal, vecht, altijd vecht, vecht. Maar de belangrijke, een adel is weg. Waardoor de Hansen maatschappij kapot is. En dat is het probleem. Moesten wij de Koran een beetje begrijpen, dan weten we allemaal dat we ons moeten focussen op al-adem, op het sidq en al die andere eigenschappen. En zo gaat de maatschappij veel beter draaien. Er is nog één ayah dat de imam ook heeft gezegd. Inna anzalna ilayka al-kitab bil-haq li tahkuma bayna an-nasa bayna an-nasa lima araka Allah. Is een vers die werd geopenbaard, waarin de Allah subhanahu wa ta'ala zegt: we hebben de Koran geopenbaard aan jou, o profeet. Ja, zodat je met de hak, met de waarheid, zodat je in rechtvaardigheid kunt oordelen. Ja? En dan, wala takun lil ghaibina ghasima. Ghaibina ghasima, sorry. Ghaibina ghasima. Met andere woorden, en Allah zegt, zodat je de verraders niet gaat steunen. Deze vers werd openbaard. Als je kijkt naar de tafsir, gaat het over een persoon. Zijn naam is Bayrak. En deze persoon had een wapenuitrusting gestolen van iemand. Had iets gestolen. Sommigen zijn wapenuitrusting, sommigen iets anders. Hij had iets gestolen. Maar hij had het bij een Joodse persoon geplaatst. Ja, dat was in Medina. En dan de man die bestolen werd, die zocht zijn wapenuitrusting en die vond uiteindelijk bij een Joodse persoon. Geen moslim, Joodse persoon. En dan zijn stam, dus die stam, de mensen van deze stam en ook van de verrader, zeiden van kijk, ja, Rasulullah komt tussen ons. Die man, die Jood, heeft iets gestolen van onze stam. En de profeet zat ertussen en hij wist niet goed wat te doen. En dan heeft Allah deze vers geopenbaard om aan te tonen dat eigenlijk deze persoon, Ibn Bayrak, dat hij eigenlijk de verrader was. En Allah zegt, en steun de verraders niet. Al is het tegen een volk dat je niet graag hebt. En subhanallah, dit leert ons aan dat de profeet sallam dan de Joodse man niet heeft beschuldigd. Maar in tegendeel, zelf zijn eigen moslimbroeder, zijn eigen stamgenoot heeft beschuldigd van verraad door deze ayah. En dat is een belangrijke les voor ons ook. Al is het onze eigen stam, onze eigen etniciteit, onze eigen familie. Als het verkeerd is, is het verkeerd. Wij moeten rechtvaardig blijven. En zoals de imam heeft gezegd, welke religie op deze planeet, welke mensen leert zulke zaken aan? Wees goed, zelfs tegenover uw vijand. Zelfs tegen uw vijand moet jij rechtvaardig blijven. Dat is onze religie. Dat is de islam. Wat de islam is gekomen. En de islam al-haqiqiyya, met de ware islam, is daarmee gekomen. Is daarmee gekomen om ons uiteraard op te voeden. En als we dit serieus nemen in adel, gaan we zien dat niet enkel onze gemeenschap sterker zal worden, maar ook onze landen en dat de umma ook veel sterker zal zijn. Maar zolang dat wij al-adl niet hebben en de Koran niet begrijpen zoals het moet, dan blijven we in de problemen en dan blijven we achter de feiten achteraan lopen. En natuurlijk ook bij al-adl hoort ook de zaken die van vandaag gebeuren. In Gaza, in Libanon, Iran, zoals we zien, jullie hebben het gezien, Israël die mag alles doen wat ze willen. Ze mogen genocide plegen in Gaza voor 1 jaar. Ze mogen pages laten ontploffen met burgers. Zij mogen Libanon bombarderen. Zij mogen mensen in Iran vermoorden. Zij mogen de ambassade van Iran in Syrië bombarderen. Maar als Iran iets doet, dan opeens komen een aantal westerse leiders zeggen, we condemn. Maar waar is de condemnation van wat Israël heeft gedaan? Waar is al-adl op dat moment? Waar is de rechtvaardigheid? Het Westen spreekt vaak over democratie en over rechtvaardigheid, maar waar is de rechtvaardigheid vandaag? Iran heeft nu iets gedaan met een aantal grote zaken, maar waar is de condemnation van Israël? Waar blijft mensen ook in België en overal op de wereld, waar blijven de mensen zeggen, wij keuren het af wat Israël al een jaar doet? Waar zijn die mensen?
Dus vergeet onze broeders niet in Gaza en Libanon en overal op de wereld. Barakallahu fiqh.